Er worden nu in het hier 12,5 miljoen koeken maken in Sint-Jansgeer. In de toekomst moeten dat er 34 miljoen wezen. Hiervoor binnen Santjen extra bakkers en inpakkers nodig. Het extra werk in Friesland komt toch nog heel die toenemende vraag naar koeken. En de sluiting van de fabriek in Geldrop. Daar verdwijnen 24 banen. En daar profiteert Friesland van. Het zijn nieuwe vacatures. Ik sluit niet uit dat er enkele mensen zullen zijn die elders vandaan komen. Maar wij verwachten gewoon het grootste gedeelte van deze vacatures hier in de regio te gaan invullen. Het fabriek in Sint-Jansgeer zal voor miljoenen uitbreiden. Het wordt ongeveer een kwart groter. De nijbouw moet jelwaai 2013 klaar wezen. Dan zullen ook de extra mensen aan het werk gaan. Goed nice voor de werkgelegenheid in de regio. Al ben ik gewoon bewoners in het dorp er minder blij mee. Ze gaan 20 meter naar achteren. En die silo's ook, maar ook die vrachtwagens die lossen en laden. Dus wij komen wel meer in de herrie te zitten. Er binnen ook al tal van rechtszaken in de uitbreiding viert. Maar het fabriek is heel dit weer in het gelijk stelt. Toch loopt Pijnenburg hem de kritiek wel aan en zal maatregels treffen. En dan moet u denken aan voor de geur, centrale geurafscheiding, waardoor er minder geur is. En voor geluid een behoorlijke hoeveelheid demping. En die waardes die de fabriek uitstoot, die worden ook in de nieuwe situatie lager als de huidige waardes. Eigenlijk voor zo'n hele grote fabriek zou je eigenlijk zeggen, nou die hoort op een industrieterrein.